komen? Ja? Zonder opgegeten te worden door een hond. Kom eens. Hey. Oh, dat is maar... Neem je dat in de pub? Dit is in de pub. Ziggy, kom Ziggy. meisje. Ja, Ziggy. Ziggy. Ja, Ziggy. Kom vrouwtje. Oh, een vrouwtje dat Ziggy Dit is heeft. een meisje, ja. Nee. Kom maar. Kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Mevrouw. Zo. Meneer. Ik ben Bas en jij ziet? Ik ben Marlies. Hallo. Marlies. Marlies. Wilt je terug zitten of doen we er niet aan? Gij sticht dan doorzitten, Marlies. Ik ja? zit hier, ja. Dat is handig. Zo'n handige. Ja, dat is heel erg handig. Daarvoor doe ik ook alleen. Ziggy, kom. Ja, dat is hem wel, hè. Kom eens hier, vrouwtje. Kom eens hier. Ja, maar als ze pub is dat is alles zo interessant Ja, dat en is nee allemaal en heel onbekend leuk. en... Nou, ik ben eigenlijk wel heel erg blij dat ze heel erg gemeensslevend is. Ziggy. Ja, dat ze niet agressief is naar hun en naar mensen en zo. En niet eenkinnig, dus daar ben ik al heel erg blij En om. hoe lang heb je Ziggy al? Ziggy heb ik 7 maanden, dus pas 9 maanden oud. Oh. Dat is nog maar een pupje. Nou, misschien had ze dat leven richting andere mensen wel overgenomen van u. Ja, misschien hè. Want wie voelen ons ook welkom hier. Hey, Moppie. Nou, dat mag ik Hey. hopen. Oh, je zit van TV Limburg. Of Alain. Van Alain, van het programma Onderweg. Kent je het? Nee, ken ik niet. Nee? Nee. Zal ik even kort uitleggen wat we doen? Allah, doe het schat. We rijden kriskras door de provincie. En als we ergens een plekje zien waarvan we denken van er zullen ze een mooi verhaal aan vast kunnen zetten. Ja. Dan gaan we erop af, proberen een breukje te maken met de mensen. Oh, ze kennen het toch? Ja, jawel, ze kent het Ziggy, wel. hoe kan ze gewoon de kind wel zitten? Ja, hé, hem upke. Als ze nu gewoon een keer, ze gaat ze vanzelf liggen. Oké, hoe lang duurt het? Even. Even maar. Maar je zei het even door op truc. Je zei het van, we kennen elkaar van vroeger. Ja, zijn aardse broer is met mijn aardse zus getrouwd. Nog steeds. Ja, nog steeds, ja. Dus je kent elkaar van vroeger, maar ook nog steeds van Ja. feestjes en zo. Nee, dat niet. Ja, verjaardag. Verjaardagen, Ja. Dus zodoende dat Vero's kennen. Van vroeger goed. Nou, en dit is niet echt werk wat je eerder daags zou willen doen. Dus daar Daar heb heb je... ik niet op geboet, vind ik zelf. Nee. en dit is ook... ja, ik moet zeggen, het helpt een beetje het midden tussen een tuin en een etalage. Want iedereen kan... De meeste mensen zullen er een heg neerzetten of een schutting. Ja, maar dat vind ik niet mooi. Marlies. Ik moet ook zelf in de ruimte kunnen kijken. Nou ja, wat dat betreft zit ze hier op een A-locatie, hè? Ja, absoluut, die zitten voor niks op het terras. Ja. Lot het beer maar aanrukken, zou ik bijna zeggen. Ja, Nee, maar... Wat hestig met dit huis? Want volgens mij is het een oud huis. dat is een heel oud huis. Dat is inderdaad een heel verhaal zit achter het huis. Heb je even tijd? Ja. Vroeger wordt dit een padje. Tot daar aan toe. En van oudsher is dit een hotel geweest. Ah. En in de jaren 60 hebben mijn ouders dit gekocht. Mijn papa Gratmer, mijn mama Vermuin. En sinds 1962 zijn we hier komen wonen. En ja, de kinderen zijn allemaal uitgevlogen. En nou, ouders dood, mijn oudste broer woonde in Genève. Ook inmiddels verleden. En nou, die moest de boel verkocht worden. En het was eigenlijk de bedoeling dat een zus van mij en ik het zouden kopen. En dan gewoon ook de tuin openhaaien, want we zijn niet erg met schuttingen. Maar goed, dat terzijde. Dat ging niet door, maar ik heb dus deze helft heb ik wel gekocht van de erven. Dus ik als jongste van de 7 heb 1 helft van het ouderlijk huis. Zo zit het vooral. Hoe vult dat voor dich? Ja, dat is toes. Toes. Toes van vroeger toes en nu is het mijn toes. Waren ze vroeger toes in het hotel ook?
Ja, ik ben nog de enige van alle kinderen waar het meeste zich nog kan herinneren. Ondanks dat ze de jongste is. Ja, ik was 7. Ik was net 7 wie hier kwamen wonen. En ik kan nog zo oproepen door de voordeur, door de gang. En dat zie je een grote open keuken. Maar ja, ik was dus maar zo klein, hè, dus dat leek gigantisch groot. En dan liep ze door deze deur. Leef ze dan zo in de boete en er stonden toch nog 2 linjen bomen, zo'n beetje met ja, een grote verwiljerde tuin. En het was ja, giga voor mij. En zo die trap, die hoogtrap naar boven. En ja, ik kan het zou het zo kunnen uittekenen. Dus nog steeds. klein Marliesje rende hier vroeger tussen de hotelgasten rond? Nee, Veer exploiteerde het Ook je hotel. exploiteerde het Nee, dat wordt al lang niet meer. Maar in de jaren 40, of daarvoor nog. Er is een foto van in elk geval dat het wel nog hotel wordt. Geen kamers waar het spookte bijvoorbeeld? Nee, jammer Nee? hè. Nou, weet ik niet. Ik vind het wel jammer. Ik wil wel zo'n spook zo. En, Oh ja? Maar jawel, dat is toch de gebeurt er ook uit daar. Kijk, Toch? ja, volgens mij best dan niet qua postuur een imposante verschijning, maar volgens mij best niet gauw bang ergens voor, of wel? Nee, ik dacht het niet. Nee, zo komt ze ook helemaal niet over. Nee, ik ben niet zo bang. Nee. En nou is dit een gewone door de weekse dinsdag, maar ook dan heeft zich altijd fijn, keurig, netjes de lippen gestift. Ja, doorgaans wel, ja. Dat is ook het enige wat ik eraan doe. En waarom altijd... Ja, waarom? Dat is een goeie vraag. Ja, eigenlijk vind ik het gewoon leuk. En dan hebben ze toch nog een beetje kleurke in het geel. Oké. Maar je zit nu ook zo pontificaal erbij, want ik moet zo meteen weer mijn spuit halen. Normaal zijn ik een beetje sloeberachtiger route. Op een door de weekse dagen. Maar dan ben ik ook aan het rommelen. En, nou, dan zit ik niet met een keurig wit blouseje daar. Oké. Dat wil niet. Maar normaal gesproken wel ook op dinsdag worden de lippen gestift. Jawel. Oké. Hoeveelste prikje is het? Tweede. Ja. En nou vroeg ze een dame nu nog heel leeftijd, maar dan zou je ik zeggen van... heb ze lang gewacht met prikken? Of? Nee, moest gerustvragen water, ik ben. Ik ben met pensioen, laten we het zo zeggen. Oké. Ik ben 66 plus. 66 plus? Ja. Maar wat ik dan... Had ze niet al allebei gehad moeten hebben? No? Nee. Nee? Nee, want wie ik dat berichtgeving kreeg, heb ik gelijk aanspraken gemaakt. Oké. Ja, ja, Limburg, die loopt altijd een beetje erachteraan, toch? Is dat Limburg vanuit haar onbekend, toch? Hij sticht er moeite mee om ze te gaan halen? Nee, totaal niet. Nee. En ik vind het ook wel prima. Dat het er is. En misschien kunnen we doen dat ik in vroeger jaren best wel veel heb gereisd. Dus als ze wiet wegging, dan moesten ze voor dit gaat, voor dat gaat. En eerlijk gezegd vroeg ik me toen ook niet af of dat nu wel allemaal zo goed wordt aan bieversinselen en weidig het water. Nee, dat had ze nodig als ze naar Afrika ging Ja. of naar Indonesië. Ging ze voor de malaria of weet ik veel wat, ja, ging ze spuiten halen. En dat was ook troep. Ja. Dat was echt boeg. Nou ja, ik heb begrepen dat de gemiddelde griepspuit, dat ook troep is. Ja, Maar tenminste ik heb wel eens gezien wat er allemaal in zit. Nou ja, daar word je ook niet echt vrolijk van. nee. Dus dat is ook wat ik betreft allemaal een beetje veel ophef over die vaccins. Ik persoonlijk denk van wel. Ik denk dat het nu. Dan heb ze het eerst in de kiem gesmoord. Ja. Want ik ben hier uit de mondkapjes ook. Dan heb ik besloten de bril en de bril omhoog. En hij vindt allemaal waardeloos, vindt allemaal niks. Nou ja, ik zie ook op dit moment, ik heb natuurlijk ook wel een beetje mijn best gedaan om de juiste informatie te vinden. Hè? Ik vind dat mensen dat ook wel een beetje verplicht zien. Hè? Als ze gaan auto rijden, wordt ze ook geacht om de verkeersregels te kennen. Ja. Wat mag er wel, wat mag er niet. En ik zou je op dit moment geen reden kunnen bedenken waarom ze zich niet laten vaccineren. Maar dat is mijn mening. Hè? Dus de gast net die mening geven, is mijn mening. Ja. Maar ik ben blij als ik dadelijk ook mijn tweede prikje kan gaan halen. Ja.
Dan heb ze in elk geval... Nou ja, je bent sowieso best wel voorzichtig geweest met mensen om me heen. En nou ja, bedoel, wie alles toeborgen is al sowieso nergens her. En nou ja, het is dan inderdaad met kinderen en kleinkinderen. Ja, oké, nou ja, dan is het dan maar zo. Dan doen ze maar FaceTime. Ik vind, dat zijn allemaal erger dingen. Of FaceTime dus die? Ja. Ja. Met kinderen en met kleinkinderen? Ja. Ja. Oh, dus dat hoef ik niet meer te vragen of ze die heeft? Ja, die heb ik ook. Ja. Volgens mij nog niet. Kinderen wel, kleinkinderen nog niet. Dat heb ik al. Maar volgens mij wist ik wel een leuke oma. Ja, ik weet het niet. Hippe oma. Nou, mijn kleindochter zei het van wel. Maar ja, goed, dat laat ik aan anderen dan. Nou ja, ik denk dat een ouderwetse oma de hond niet Ziggy zou nemen. Nou, dat is eigenlijk toeval. Dat komt van mijn schoondochter af. Want ze zou eigenlijk eerst Jagger hebben genoemd, naar Mick Jagger. En nou is het Ziggy Marley geworden? Nee, Ziggy Stardust. De alter ego van David Bowie. En het grappige is... En dat had die schoondochter erdoor gedrukt? Nee, ik had een andere naam uiteindelijk, maar hun kat hoort ook zo en dat vonden ze niet leuk. Die hoort ook Jagger? Nee, Ziggy? Ik had er omgedoopt naar Max. En ik vond Jagger toch niet echt lekker klinken. Nee, met zo'n kleintje, Jagger, nee, dat is het niet.